onze auto. Dit is vol een hele dikke auto, Griet. Ja, hij riet lekker, hè? Dat is Mercedes. Ford, Opel. Hij ziet nooit meer reclame van Mercedes voor dit. Ja, die rieden we nou. En de kar erachterom met materiaal natuurlijk. Hè? Want de koffer zit vol materiaal. Wie dit nou een dreend van die? Zo'n hele dikke, vette auto? Nee, het is op een gegeven moment gaat het die kant uit. Omdat je steeds meer dorst en steeds meer mij maakt. En dan best naks op een paard, best naks weer let uit. Best altijd onderwijs. Dan mag je een goede auto onder de kont gaan zeker. Maar zei het wel. Ja, zo is We gaan het. een paar keer gewoon met een andere auto. Die denkt een oudere auto weg. Een blue steen onderwijs. Ja, dan haalt ANWB die haalt hij er wel bij. Maar daar haast niks onder. Dus goed vertrouwd onderwijswijze is het hele werk. Dus er komt zelfs wel als een echte artiest onriden, hè? Ja, er komt echt wat om. Ja, goed, het riet als een trein. Ja, hartstikke mooi. Cirkel van klippen die is net stil. Pst, Griet, waarom is die soort zo populair? Ja, dat denk ik omdat ze gewoon zelf blijven. Ja, je komt als je binnen en als je op hege hakken remt gewoon en je vallen de toch al, wat ga je er dan aan? Maar je net warm, gewoon jezelf blijven. En dat is, met de meeste artiesten is dat zo. Niet een serie, daar ben ik helemaal gek mee. Dat maakt net missen. Dat is Anneke, mijn dochter, die neemt het er nooit op als ik net thuis ben. Dan zet ik gewoon een Duitse heerlijk voor. Dat is de World Turns, jongen. Als de World Turns, dat is super spannend. Het bloedig spannend natuurlijk, want dat weten ze wel zaten meidje, nou, dan word ik je weg, joh. Maar dat is hartstikke leuk. Ja, we zijn maar hier vertieren te gaan, hè? Jazeker. Ja, dat is...